Talmahuis in Vinwoude is een van de 24 verpleegtehuizen die meedraaien in een landelijke proef, zodat voorzichtig gewoon bij bezitten mogelijk is. Nee, het bezoek ontvangen gaat echt heel goed. We zijn tegen grut. De belangstelling is echt heel groot. Er wordt volop inboekt. En tot nu toe rennen de dagen mooi vol. We hier net op de babbelboxen en beeldbellen. Maar elk wat toch even een live zien is het wel heel fijn hè? Voor de familie en de bewoners. Ja, ik heb ze al even voor het glas daar. Maar verder nog niet. Dat was 18 maart, was de laatste keer. Ze doen nog mee met de proef. Dat is op samen heen kent zonder glas. Maar. Wel met afstand natuurlijk. Maar, en mondkapje geloof ik betekent. Maar daar ben je dan krijg je mee aan de gang. En het is toch heel jouw trouwdag? Ja. Nou, daarom komt misschien nog zo gauw, ja, dat weet ik niet. Maar, en zullen die jongens wel voor elkaar maken, hè, maar ja. Want hoeveel jaar ben je trouwd? Zo'n 50. Ja, 1963. 14 maart. Dat is, 14 mei bedoel ik. Ja. Nou, dan is het wel extra fijn toch dat je nou even bij haar op bezoek kennen. Ja, wees. Dat koek krijg ik mooi even. Ik heb hem aangenomen naar een boekje en een cakeje bakt en allemaal zulke dingen. Ja. Nou, geniet ervan. Ja, dank u wel. Maar de reacties, het algemeen dat we maar jongens binnen echt heel positief voor zowel bewoners als vooral voor de visite. Ja. Ik wil ook wel benadrukken dat ik echt grutsk ben op alle medewerkers van elkaar. Ook voor uw thuiszorgmedewerkers. Want die vielen tussen de druk enorm aannemen. En dat we blij zijn dat we landelijk meedoen kunnen om deze pilot. Dat is toch echt wel uniek. En we hopen dat de rest van Nederland een beetje volgt zonder dat we besmettingen binnenkrijgen.